Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat 2 personen een nummerkantoor hebben overvallen. Dat gebeurde gisteravond in Montaña. Het gaat om een Curaçao Shore Lottery verkooppunt naast een bekende supermarkt in Montaña. Daar stonden 2 mannen opeens bij het nummerkantoor. De politie kreeg een melding dat 2 gewapende mannen het pand waren binnengegaan en de medewerker hadden overvallen op het moment dat deze geld van de verkoop aan het overhandigen was aan de geldophaler. Ze namen de tas mee en stalen de auto van de geldophaler, een Chevrolet Spark. Daarmee zijn ze gevlucht. En de politie is nog op zoek naar de overvallers. Het is al de 2e overval gericht op geldophalers in minder dan een maand tijd. Enkele weken geleden werd ook een geldophaler overvallen in de wijk Santa Maria. En daarbij liep het slachtoffer zelfs een schotwond op. Regering en Rekenkamer werken weer samen. Dat kan geconcludeerd worden uit verklaringen die minister Charles Cooper gisteren gaf in het parlement. Het is namelijk in de afgelopen maanden sprake van onenigheid. Het liep zelfs zo hoog op dat Charles Cooper vond dat hij naar de rechter moest stappen. Hij had een klacht ingediend tegen de Rekenkamer. Het ging allemaal over vermeldingen, formules. De wijze waarop de Rekenkamer schreef over zaken van de overheid. Maar het kan nu geconcludeerd worden dat er een formule is gevonden om samen te werken. En dat is natuurlijk goed nieuws. De Extra schrijft vandaag, hoewel er nog niet gesproken kan worden van volledige harmonie, hebben beide instanties afspraken gemaakt over hoe zij gezamenlijk kunnen werken aan een beter financieel beheer. En Cooper ging niet meer in op de oneenigheid in het verleden, maar benadrukte dat de overheid werkt aan een nieuw implementatieplan en dat er collegiale consultaties zullen plaatsvinden. En dat betekent onder meer ook dat de Rekenkamer uitgenodigd zal worden bij overlegmomenten met ministeries. En dat gebeurt al tijdens de voorbereidingen van de jaarrekeningen om te voorkomen dat wat er de afgelopen keer is gebeurd, dat de overheid lijnrecht tegenover de Rekenkamer stond over de wijze waarop geschreven werd over de jaarrekeningen, dat niet meer voorkomt. De RAC gaat verbindingskwaliteit meten. Dat gaat over de Regulatory Authority of Curaçao, de RAC. Die start de komende weken met een controle van mobiele telefoon- en internetverbindingen. Inspecteurs gaan in verschillende wijken metingen uitvoeren om te controleren of telecomaanbieders daadwerkelijk de kwaliteit leveren die zij beloven. De campagne begint in Bandabal en wordt later uitgebreid naar andere delen van het eiland. En RAC laat weten dat de uitkomsten later openbaar worden gemaakt in een rapport. Als blijkt dat aanbieders tekortschieten, kan RAC maatregelen nemen. APVO vraagt betaald vakantiegeld op 1 juli. Daarvoor hebben ze een brief geschreven aan de minister van BPD, de heer Shalton Hato. Daarin schrijft de vakbond dat ze verzoeken om het vakantiegeld uiterlijk maandag 1 juni uit te betalen en niet pas halverwege juni. Het gaat natuurlijk om het vakantiegeld voor ambtenaren. Volgens de vakbond is het nodig omdat er sprake is van stijgende kosten van het levensonderhoud sinds begin dit jaar. En dat wordt veroorzaakt door een sterke toename van brandstof- en elektriciteitsprijzen. Daarnaast valt deze periode samen met het begin van de vakantie, waar gezinnen traditioneel extra uitgaven hebben. Maar ook moet gedacht worden aan het wereldkampioenschap voetbal, wat leidt tot extra sociale uitgaven binnen gezinnen. ADC opent nieuw kantoor. Daarbij gaat het om het ADC, het Analytisch Diagnostisch Centrum. Die opende gisteravond op een spectaculaire wijze het nieuwe kantoor aan de Nieuwe Hamelbergweg. Het is een gebouw met alle moderne voorzieningen die je mag verwachten. En het is wat dat betreft een nieuwe start in de wereld van het Analytisch Diagnostisch Centrum. En het is ook dicht bij het ziekenhuis. En u ziet op de beelden, het is een mooi gebouw. En men is ook blij bij het ADC dat men vanuit daar nu kan gaan werken. Vrachtschip binnengesleept. Ja, je kon het zien vanaf de kust, onder meer vanuit het gebouw van Extra. Heb ik er gisteren naar gekeken. Het schip Star Harmonia moest binnenvaren op Curaçao, groot vrachtschip, zonder werkende motoren. Het had al 16 dagen op zee doorgebracht en arriveerde op Curaçao. En het werd binnengesleept door de sleepboten van de KTK.
Indrukwekkende manoeuvre en heel nauwkeurig werk. Het ging om 3 sleepboten die positioneerden zich rondom het grote schip en begeleidden het veilig de haven binnen. Mooi om te zien. Nieuwe plek voor mentale ondersteuning. Curaçao heeft namelijk een nieuwe plek waar ondersteuning wordt geboden voor mensen die mentaal vastlopen. Het gaat om de Green Recovery Space, die is onlangs geopend. En dat is een laagdrempelige plek waar mensen kunnen herstellen via activiteiten, trainingen en contact met ervaringsdeskundigen. Het is gevestigd in Hoffie Curaçao en het is nu alleen op vrijdag en zaterdag van 9 tot 4 open. Volgens bij de opening werd gezegd dat deze plek mensen helpt hun regie terug te vinden en daarmee ook het zorgsysteem op Curaçao te ontlasten. Zoals u weet, veel problemen met mensen met mentale problemen op Curaçao, die hebben hulp nodig en dit is een van de mogelijkheden daarvoor. We gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Gisteren was het 5 mei, dat is bevrijdingsdag. Het werd op het hele Koninkrijk gevierd, ook op de Caribische eilanden van het Koninkrijk. Op Curaçao werden op verschillende locaties zogenaamde Freedom Meals genuttigd. Met z'n allen aan een grote tafel praten, gewoon in elkaars aanwezigheid zijn en vieren dat we bevrijd zijn. Het heeft allemaal te maken met de Tweede Wereldoorlog. 5 mei is het officiële einde, 5 mei 1945 van de oorlog en het wordt nog steeds gevierd als bevrijdingsdag. En dat vond gisteren plaats op Curaçao, zoals gezegd, op verschillende plekken. Onder meer, en dat ziet u op de beelden, bij de Kunuku Shimaruku aan de Dr. Ooi Sprokstraat. Daar aten de aanwezigen gezamenlijk en wisselden zij gedachten uit over het thema vrijheid. Dan was er ook een bijeenkomst, de 6e viering van vrijheid om de vrede te promoten, Paz te promoten. Dat gebeurde op de Plaza di Paz. Dat is een publiek plein en gedenkplaats gelegen aan de Snipweg. Het staat onder leiding van oud-minister Omaira Leeflang. Zij is voorzitter van het Comité Cultura di Paz. En bij de gelegenheid werd gisteren een borstbeeld onthuld van mevrouw Ank van der Ree. En zij is de ontwerpster van de vlag van Paz. Ook werden er verschillende dichters gepresenteerd die poëzie voordroegen. Dan gaan we naar een interview met Tamara Nivilak en daarbij gaat het om Mi Talento Pa Mi País. De bekende zangeres is bezig om talenten op te speuren hier op Curaçao. Die kunnen zich presenteren. Het is een heel traject, Mi Talento Pa Mi País, Use Voices en Tamara Nivilak legt uit wat dat is. Tamara Nivilak in de studio, mooi, welkom. Je bent projectleider bij Mi Talento Pa Mi País, Use Voices 2026. Het klinkt heel mooi. Wat is het? Nou, Mi Talento Pa Mi País Youth Voices is een talentontwikkelingsprogramma. We gaan het dit jaar een beetje anders doen. Het is eigenlijk hiervoor al een paar jaar dat het in de vorm van een wedstrijd gebeurde. Maar dit jaar hebben we gekozen voor iets nieuws. We gaan wat nieuws proberen en daarom zeggen we ook het is een pilotjaar. We gaan ons focussen op ontwikkeling van talent. Dus we gaan jongeren begeleiden in hun talent voor een langere periode. Hun talent om te zingen? Hun talent om te zingen, ja. Youth Voices, het gaat over zang, maar ook... we gaan hun ook begeleiden in expressie, in het creëren. Want voor 2 maanden lang hebben we een talent lab. En daarin gaan we hun begeleiden. We hebben verschillende coaches
die hun gaan helpen met hun stem, hun identiteit, het schrijven van nummers. Ze gaan ook samen daadwerkelijk iets creëren als groep. En als kers op de taart, zoals ze zeggen in het Papiaments, letterlijk vertaald, gaan zij een optreden doen op Brionplein tijdens Dia di Bandera. Dus dat is wel heel mooi. Heel erg mooi. En kunnen mensen zich nog aanmelden? Hoe kom je erachter? Want er zijn natuurlijk kinderen die kunnen heel mooi zingen en die zitten al in een koor wellicht. En er zijn misschien ook die alleen maar thuis op hun eigen kamer zingen. Hoe bereik je al die kinderen? Ja, we bereiken de kinderen door bijvoorbeeld, we doen pop-ups op de scholen. We hebben op verschillende scholen pop-ups gedaan. Deze week gaan we ook nog op verschillende scholen komen we tevoorschijn. Dan gaan we met die leerlingen connecten, lekker praten, een beetje kijken. Heb je talent voor het zingen? Kun je een stukje zingen? Ja, het is heel erg leuk. Maar we zijn natuurlijk ook op social media, overal zijn we bezig. Ook in de traditionele media. Om jongeren te bereiken, zoveel mogelijk jongeren te bereiken. Ze kunnen op 9 mei hebben wij een auditie. Dus ze kunnen zich tot 7 mei inschrijven voor Mi Talento para mi País Youth Voices. En dat gebeurt online via www.mitalentocw.com. Ja, mitalentocw.com kan iedereen zich aanmelden voor 7 mei. 9 mei is dan daadwerkelijk, kunnen ze laten zien wat ze kunnen. Yes. En voor welke leeftijden is het? Tussen 12 en 25. Ja. We wilden ons dit jaar focussen op de youth. Ja. Vandaar ook Youth Voices. Dus we gaan werken met de youth tussen 12 en 25. Maar zo'n optreden op Brionplein, dat is niet niks. Dat is echt een stap. Daar bereid je de kinderen dan, of degene die dat mag doen, ook goed in voor. Ja, vandaar dat we ook gekozen hebben om 2 maanden lang, we gaan heel intensief bezig zijn met de kinderen. Verschillende coaches en professionals, die gaan aan het werk met hun. Dus het is niet niks. We nemen het heel erg serieus, want zo'n grote podium zoals Brionplein en Dia di Bandera, all eyes on you. En het is wat voor de jongeren, dus vandaar dat we ook de tijd gaan nemen om echt hun kennis te geven, hun klaar te stomen voor hun optreden 2 juli. Nou, niemand beter dan jij kan dat. Je hebt zelf meer dan 20 jaar ervaring. En we hadden het in het voorgesprek er nog over. Het is ook heel lang geleden dat jij zelf ook een talentshow hier op Curaçao hebt gewonnen. Dus je weet hoe het voelt voor die kinderen. Ja, ik weet als geen ander hoe het voelt. Dus we gaan ook vanuit die passie en die ervaring gaan we ook te werk. Succes. Dankjewel. Zoals gezegd, de laatste dag voor de inschrijving voor Mi Talento para mi País is 7 mei. Audities vinden plaats op 9 mei. En iedereen wordt aangeraden dat ook daadwerkelijk te doen via www.mitalentocw.com. Dus. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want een tienerschutter heeft in Brazilië 2 personen op een Braziliaanse school gedood. Een tiener heeft 2 personeelsleden doodgeschoten en 2 anderen verwond, onder wie een 11-jarig meisje. Het gaat om een 13-jarige jongen die op een middelbare school in Rio Branco, dat is in het noordwesten van Brazilië, binnenliep en meerdere schoten in een gang loste die naar een kantoor van de directeur leidt. Uiteindelijk heeft de jongen heeft zich overgegeven aan de politie. En hij is gearresteerd, net als zijn stiefvader, die de eigenaar is van het pistool die de jongen gebruikte, een .380 kaliber pistool. De politie heeft ook andere leerlingen geïdentificeerd die mogelijk met de aanvaller hebben samengewerkt. Brazilië heeft te maken van een sterke toename van aanvallen op onderwijsinstellingen. In september vorig jaar werden 2 tieners doodgeschoten en raakten 3 anderen gewond op een school. En in oktober 2023 kwam bij een schietpartij op een school in Sao Paulo een 17-jarige leerling om het leven en raakten 3 anderen gewond. Kort daarvoor werd een tiener gedood en raakten 3 anderen gewond bij een messenaanval toen zij een school verlieten. En ook in april in 2023 drong een 25-jarige man een kinderdagverblijf binnen en doodde 4 kinderen met een bijl. Het zijn vreselijke incidenten. We hebben er aandacht aan besteed en we blijven aandacht besteden aan al het nieuws hier in de omgeving. Doen we morgen weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste. Tot ziens.